Hallo kijkers van Shine Sprites, ook bij een gloednieuwe aflevering van Super Mario Land 2 met Jordi van de Super Guys. Als wij 6 golden coins nodig hebben en ik heb er nu 7, kan ik dan nog gewoon door naar het einde? Wat? Ja, ik heb het niet over de coins die we krijgen van de bossen, dus ik heb het gewoon over de coins die we tegenkomen. Er zitten toch ook gouden coins? Ja, maar dat zijn niet de gouden coins die ze bedoelen. Ja. Jij probeert het te cheaten, ik snap het wel. Natuurlijk probeer ik het te cheaten. Als ze vragen om golden coins, oké, dan geef ik ze golden coins. Dan moet ze wel specifiek zijn in welke golden coins ze willen. Ja, precies. Weet ik veel wat Wario nodig heeft? Helemaal niks. Oké. Mecha Mario. Oh, fuck. Mecha Mario is mijn beurt. Waar dan Mecha Mario? Heb je ooit die Mario vs. Donkey Kong... Oh, dat zijn ook leuke games. Ja, heel vroeg. Maar ik heb de alleroudste gespeeld op deze console, zeg maar, die we bijna nu weer spelen. Ik heb het over de puzzelgame, hè? Niet over de... Oh, de puzzelgame. Nee. Is dat een puzzelgame? Ja, er is een puzzelgame. Ja, volgens mij die Mario vs. Donkey Kong wel. Ja, inderdaad, zo'n Mecha Mario die dan zo'n parcours moet lopen. Ja, en... zo'n Lemmings. Ja. Die heb ik ooit gespeeld. Dat was wel leuk. Dat waren best wel leuke games. Maar is dat maar één game of zijn die, volgens mij zijn er meerdere van, toch? Volgens mij zijn er een stuk of twee of drie van. Ja, dat vond ik wel leuke games, weet ik nog wel. Ja, en hoe oude Mario vs. Donkey Kong, of gewoon Donkey Kong, die was goed. Ik weet nog wel, in DK64 heb ik daar voor de eerste keer de game een paar keer moeten uitspelen. In DK64? In DK64, in... Ik ben de wereldnaam kwijt, maar dat is de derde wereld. Ja. Om een golden banana te krijgen in die game, moet je dan de arcade van Donkey Kong uitspelen. Dan staat hij letterlijk in een random plek, staat letterlijk zo'n arcade met Donkey Kong erop. Oké, what the fuck. Ja, dat is een game die, als die ooit uitkomt op de... N64, op de NSO ga ik hem wel spelen, anders ooit een keer op de EMU. Maar godsamme, als ik die game ga spelen, moet ik me flink voorbereiden. Ja? Hoezo dan? Hoeveel weet jij van die game af? Niks. Oké, laat ik beginnen met het feit van, je hebt 5 playable characters. Ja. Ieder playable character moet dezelfde hoeveelheid golden bananas... Banana coins en bananen en blueprints en upgrades en coins halen in hetzelfde level. Dus dat is echt als je hem helemaal wil 100%. Dat is niet eens voor 100%, dat is gewoon om maar een paar dingen te doen. Echt? Ja, als je hem wil 100%, dat kan wel. Dan kost het nog meer tijd. Maar aan het eind van iedere wereld moet je een x aantal bananen geven aan een beer die dan een poort opent zodat je de bos kan bevechten. Maar ja, om zoveel bananen te vechten moet je wel flink... Andere karakters hebben gespeeld, ja. Oké, heftig. En het is niet zo van, oké, ik kan heel makkelijk wisselen tussen mijn karakters. Nee, je moet naar een specifieke ton gaan en daar je karakters wisselen. Mm-hmm. Oké. Nee, je kan wel nagaan, dat is best kloten. Yup. Dat geloof ik wel. Dus echt een langdradige game dan, maar wel een leuke game. Leuke game, maar niemand zegt van 100% die game, want dat is het gewoon niet waard. Dat is hetzelfde met Mario 3D Land. 3D Land of 3D World? 3D World. 3D World. 3D World, als je die 100% is het op zich nog waard, want je krijgt nog een compleet andere werelden ervoor. Nee, ik bedoel 100%, om die game te 100% dan moet je... alles met elke karakter uitspelen. Oh, dat bedoel je. Ja, oké. Om de laatste stickers te krijgen, zeg maar. Ja, precies. Nee, als je DK64 voor 100% hebt, heb je de final boss fight tegen King K. Rool. Oké. En dat is dan geen boss fight, dat is een box fight. Oh, daar heb ik volgens mij wel eens beelden van gezien. Mhm. Er zijn nog genoeg games die ik ooit zou willen spelen, maar ja. Maar?
Nou, deels tijd en deels mijn setup moet beter. Ja, precies. En daar wil je echt mee wachten totdat je een nieuwe PC hebt. Ja, ja, wanneer ik mijn eigen plek heb, kan ik ook gewoon upgraden. Als ik nou op deze plek waar ik nu zit mijn een PC ga neerzetten, heb ik geen plek meer om gewoon mijn werk te doen. Ja, precies. Want hoe ik het nu doe is, oké, ik moet even weer aan het werk, schuif mijn laptop aan de kant, dan ga ik weer door mijn werk op mijn werk laptop. Ja. En dat kan op zich nu prima, maar als hier standaard twee monitoren staan, een groot toetsenbord. Maar heb je daar qua space geen ruimte voor, of is het puur dat je geen bureau op je bureau geen ruimte hebt? Ik heb dan naar verhouding geen bureau meer op mijn ruimte om andere dingen te doen. Nee, oké, okay, maar stel je zou een andere bureau neerzetten, dan kan dat ook niet zijn. Dan is de kamer te klein. Ja, precies, dat was mijn vraag. Ja. Shit. Want ik kan wel op zich ruimte hier maken. Mm-hmm. Maar dan moet ook. Ik heb nu momenteel een plank boven mijn bureau zitten, waar ik ook bijvoorbeeld een glas water of wat dan ook neer kan zetten. Ja. Nou ja, dan moet die plank weg. Ja, anders kan ik daar ook geen monitor op neerzetten. Want ja, als je iets goed doet, moet je het ook meteen goed doen, hè? Dat ben ik met je eens. Oké, waar de fuck is die maanwereld? Ja. Je hebt zo'n hippo. Ja. En dat level moet je halen. Alleen, die moet je wel halen door het belletje te raken aan het eind, zeg maar. Volgens mij werkt dat zo. Oké, want ik heb die hippo wel een keer gehaald, maar toen werd ik niet getransporteerd naar de maan. Dus ik moet het belletje raken. Okay. Ja. Ah, shit. Ze zitten allebei lekker te vloeken. Ja, voor mij is het even meer van, ik ben even aan het kijken van wat ik precies moet doen. Want ik zit nu weer in zo'n bel van die, van dat nijlpaard. Ik zou gewoon lekker bovenin blijven en dan gewoon bovenin blijven. En dan ja, precies, maar ik werd even onderschept door een vogel. Ja, die zijn wel vervelend. Oké, belletje geraakt. Oh, op die manier, ja. Zo. There we go. Kut. Heeft Space zomaar twee levels? Ja. Oh. Het zijn ook wel, vind ik persoonlijk, de moeilijkste levels van de game. Ja, oké, okay, maar tegenantwoord. Als je ze hebt gedaan en gehaald, hoef je ook niet meer. Dat is waar. Heb je eigenlijk naast Mario nog andere platform franchises die je speelt? Noem er eens een paar, dan zeg ik al gespeeld heb. Nou ja, Crash weet ik van, die heb jij niet gespeeld. Of wel gespeeld, maar vond je niks aan. Bij Crash is het echt niet het geval dat ik er niks aan vond. Het is gewoon echt qua besturing echt het waardeloosste game die ik ooit heb gespeeld. Mm-hmm. Dan hebben wij Spyro. Ik heb Spyro nooit gespeeld. Maar ik ken het wel. Maar de Spyro is geen platformer, toch? Dat is een 3D. Is een 3D platformer. Volgende ding. Gex. Dat ken ik niet. Krok. Ken ik ook niet. Banjo-Kazooie. Daar rage quitte ik naar 2 minuten, denk ik. Ukulele. Ja, ik heb 1 van de 2 ukuleles. Volgens mij de tweede.
De, iets met Hive, volgens mij. Of... Ja, ik weet even niet hoe dat, maar ik heb die tweede, heb ik. Ja. Even kijken, welke hebben we er nog over? Ja, de oorspronkelijke Jack and Dexter. Nee. Nou, Ratchet & Clank zijn geen platform games. Heb je Lucky Steel gespeeld? Nee. Oh, dat is wel een leuke. Oh, en I Had No Time heb ik gespeeld. Ja. Dat vond ik een hele leuke, alleen eigenlijk moet er nog een deel 2 van komen. Mhm. Ik heb alleen de DLC nooit gespeeld, dus die de moeite waard, of weet je dat ook niet? DLC heb ik nooit gespeeld. Dus dat weet ik niet. Ik heb wel de DLC destijds een keer gehaald, omdat je daar dus de online in hebt. Volgens mij was dat een van de gratis DLC's die je kon krijgen. Ah, oké. De Warioland games dan? Ik heb dus ooit een 1 Warioland game gespeeld. Dat is op dezelfde consoles die we nu spelen. Alleen die hierop staat, voor mijn gevoel is dat niet degene die ik heb gespeeld. Tenminste, gedeeltelijk herken ik het, maar ook gedeeltelijk denk ik van, maar dit was eerst niet zo. Dat gevoel heb ik in ieder geval. Ik weet namelijk wel dat je, dan kon je zo'n muntje met zo'n plusje erop of zo, die kon je dan in zo'n apparaat stoppen en dan kreeg je een checkpoint of zo. Of, en je kon allemaal van die treasures kon je unlocken. Ja. Dat weet ik nog wel. Maar ik weet niet welke dat was, want ik heb in het vliegtuig toen ik naar Vietnam ging, heb ik hem op de Virtual Console, zoals we nu doen zeg maar, heb ik hem aangezet. En toen, ja, sommige dingen denk ik van, oh ja, dat was ook zo. En bij sommige dingen denk ik van echt van, die kan ik me helemaal niet herinneren. Ja, ver en af. Ook qua control snapte ik hem niet helemaal. Terwijl ik me niet kan herinneren, want toen was ik super jong, dat ik daar ooit last van had. Ja. De Yoshi games dan? Ik heb vroeger Yoshi Island DS volgens mij gespeeld. Oké. Okay. Dat vond ik wel een leuke game, weet ik nog, maar ik kan me er niet zoveel van herinneren. Ik weet wel dat ik altijd al die zonnetjes wou hebben. Fair, heel fair. Of die bloemetjes bedoel ik. Mm-hmm. Nou, Kirby ik ben weet wel, ik. Ik ben wel in dat soort dingen wel altijd een beetje een completionist, zeg maar. Ik wil dan ook hem helemaal halen. Kirby, weet je, ja, de Kirby Star Allies is echt, toen ik dat had gekocht, dacht ik echt van, what the fuck? Ja. Want die Dream World of zo, die nieuwste, weet je wel, die open world? Of open world, dat is geen open world, maar... Ja, Forgotten World. Ja. Dat vind ik, die vind ik er zo mooi uitzien, maar omdat Kirby Star Allies me zoveel pijn heeft gedaan, durf ik die game gewoon niet te kopen. Ja, ik heb laatst... Kirby Return to Dreamland gehad, omdat hij in de sale was. Ja. Ja, het is een co-op game. Ik zat van, weet je wat, misschien een keer leuk om te doen. Mm-hmm. Ja, ik heb dus alleen Star Allies gespeeld. En ik heb vroeger zo'n Kirby-achtige Tetris gespeeld. Die vond ik wel leuk. Want daar kende ik Kirby als eerst van. Ook weer op dezelfde console als deze. Vroeger, ik had een Game Boy Pocket. Dat ik al die games speelde ik daarop. Ja, ik ben ook opgegroeid met de Game Boy Color en de Game Boy Advance. De DS heb ik overgeslagen, want het ging naar mijn broertje toe. Echt? Oh nee, ik heb niks overgeslagen. Nee, bij ons thuis was het daarvoor. Ik kreeg de Game Boy Color, toen kreeg mijn broertje een Game Boy Advance. Toen kreeg ik de Game Boy Advance SP, toen kreeg mijn broertje de Nintendo DS. Ah. Dan mijn ouders waren onder de illusie. Oh ja, nou, de DS is waarschijnlijk hetzelfde als een Game Boy, ja. Toen kwam mijn broertje erachter dat hij mijn ding kon importeren van zijn Diamond file. Ja, van mijn Diamond, van mijn Ruby en Sapphire en Fire Red Leaf Green naar zijn Diamond file. Oh, de Pearl Park. Ja, wegstarters. Nou, lekker dan. Ja, toen was ik ook een periode flink pissig erop, maar kom op. Dan ben je 8 uur à 10 uur bezig om dingen te fixen. Mm-hmm. En dan pakt hij zo je dingen af. Ja, leuk. Yep. Dan begin maar weer opnieuw. Ik had hem laatst nog toevallig gesproken toen hij hier was. Hij slaat waarschijnlijk als het Gen 10 er is, slaat hij die over. Ja?
Ja, hij heeft Scarlet en Violet heeft hij gespeeld. Eén keer en hij was er van ja, ik ben er klaar mee. Echt? Terwijl ik Scarlet en Violet echt leuke games vond. Ik vond ze leuker dan Sword and Shield. Jij niet? Scarlet en Violet zijn inderdaad wel leuker dan Sword and Shield, maar ja, ik deel wel de mening. Als je één keer Scarlet en Violet hebt gespeeld, ben je op zich wel een keer... Je gaat hem niet heel snel replayen. Met Sword and Shield heb ik dat... Ja, weet je, als Pokémon-YouTuber replay ik alles, dus... Ja, precies. Ik dan semi ook, maar ja. Ik ben dan wel zo van... Ik kijk ook niet uit om Scarlet en Violet de tutorial weer opnieuw door te gaan. Nee, oké. Okay. Kijk, ja, niks verslaat Usum qua lengte, maar... Ben jij ondertussen al een keer klaar met dat maanlevel of niet? Ik heb hem één keer uitgespeeld, alleen toen ging game over. En toen dacht ik van, oh, jouw idee is wel wat beter. Ja, maar ik ben nu bezig met die laatste, maar god. Maar ik zit echt te wachten op een keer op de checkpoint. Ja. Ja, de checkpoint is vlakbij de bos. Omdat je, als je game overgaat, hou je dat checkpoint. Die hebben ze expres vlak voor de bos gedaan. Ja, maar maakt dan, een stuk naar de bos dan niet zo lang. Ja. Nou, Mega Man heb je waarschijnlijk ook nooit gespeeld? Nee. Alleen dat is nog wel een game die ik misschien nog wel zou willen spelen, zeg maar. Ja. Want is die collectie goed? De Collection Edition? Ja? Ja. Heb je echt alles? Hoeveel games heb je dan? Als het goed is, van de meerdere van de Mega Man games heb je altijd twee collecties. En dat is dan 1, 2, 3, 4, 5 voor Mega Man. En dan in de tweede collectie zit 6, 7, 8, 9 en 10. Mooi. Oké, maar er is toch net een nieuwe collectie uit? Dat is Battle Network, dat is geen platformer. Oh. Dat is een RPG, waarin je werkt met chips op een 3x3 grid. Oké. Maar die inktvis die slaat helemaal nergens op. Oh, die is zo makkelijk. Ja, over die boss had ik het ook. Ja. Die slaat ook nergens op, dat is gewoon... Als ze allemaal zo makkelijk waren geweest, was de race vorige part afgelopen geweest. Yeah. Nee, dan heb je Mega Man, heb je Mega Man X. Mega Man X collectie is ook exact hetzelfde als X1, X2, X3 en X4 op één stuk. En dan heb je X5, X6, X7 en X8 op het andere stuk. Mm-hmm. En dan heb je de Mega Man Zero en Mega Man ZX. Oké. Okay. En als instapmodel is het dan gewoon vanaf 1 beginnen het slimst? Vanaf instapmodel? Voor de oorspronkelijke Mega Man game zou ik zeggen 2. Oké. Okay. 2 is over het algemeen het makkelijkst. Okay. Weet je wat ik heel lastig vind? Nou. Ik vind het heel lastig om midden in franchises te beginnen. Alleen... Nou. Omdat zeker bij het spelen van nieuwe franchises de eerste games meestal niet per se, omdat ze oud zijn, meestal ook niet altijd de leukste zijn, is het ook niet zo dat ik dan ergens blijf hangen in de franchise, snap je? Nee, snap ik. Maar 1 is gewoon moeilijk. Echt, okay. Echt moeilijk. Oké. Okay. Als jij al zegt dat het moeilijk is, dan is het echt moeilijk. Nou, ik ben eindelijk bij de boss gekomen, maar ik had geen levens meer over. Ah, oh, sad. Dus ja. Nee, voor Mega Man, de oorspronkelijk is dus 2. 4, maar dan ben je al heel erg diep erin. Dus die raad ik dan ook niet aan. Voor de X-franchise kan je op zich wel beginnen met X. Of anders Mega Man X Maverick Hunter. Ja. Dat is een port geweest voor de PSP. Okay. En eigenlijk geen port, maar een remake. En die heeft wat damage values aangepast, dus dat is wel makkelijk om in te komen. Oké. Okay. En anders kan je op zich nog wel X4 doen. X4 is ook niet zo super moeilijk. En ja, Zero en ZX moet je pas eens laten doen als je eenmaal wat X-games gewend bent. Oké.
Wat maken X-games dan anders dan gewone Mega Man games? De oorspronkelijke Mega Man games waren voor de NES. Ja. En later voor de SNES. En de Mega Man X-games waren al meteen voor de SNES en later voor de PlayStation, PlayStation 2. Oké. Okay. En een paar dingen die je in die games hebt en niet in de oorspronkelijke Mega Man games. De oorspronkelijke Mega Man games heb je 8 bosses die je moet verslaan, krijg je een ability klaar. Okay. En dan zijn er wat weaknesses, dus vuur verslaat, hout, weet je die dingen. Ja. Yeah. Maar de X-games heb je ook upgrades, zoals dingen zoals een double jump, een slide. Ah, oké. Okay. Net een beetje zoals bij Ori in the Blind Forest, zeg maar. Ja, alleen ja, dan is het geen... geen open world. Je hebt altijd je standaard... hoe zou ik het zeggen? Je standaard... Hup? Volgorde. Ja, je standaard hub. Dus je kan gewoon level selecteren die je wil doen. Oh, oké. Ja, eigenlijk net met Mario, zeg maar. Ja, alleen dan kan je meteen kiezen. Dus het is niet meteen ook wereld 1. Maar, mm-hmm. Ik wil nu beginnen met Spark Mandrel. Of... Oh, je kan echt alles meteen doen. Ja, je kan gewoon zeggen van oké, ik wil met die beginnen. Maar moet je voor sommige dingen dan zeg maar niet sommige upgrades hebben om te kunnen doen? Voor backtracken misschien. Ja. Maar dat vind ik route wel leuk. Er zijn routes waardoor je eigenlijk niet meer hoeft te backtracken. Okay. Dat je alles in één keer kan doen. Heb je ooit Shovel Knight gespeeld? Ja, uitgespeeld? Nee. Moeilijke game, hè? Mm-hmm. Vind ik ook. Ik heb ook Shovel Knight, maar vond ik echt een moeilijke game. Praat over Shovel Knight vergelijkingen. Heb je ooit de DuckTales games gespeeld? Nee. Die zijn op zich dan nog best leuk, alleen wel aardig kort. Oké. Okay. Maar ja, dat is ook een beetje van deze tijd, hè? Dat klopt. Oké, wat de fuck moet ik eigenlijk bij deze bos doen? Wat de maanlandje. Ja, nou dat had ik dus ook. Je moet hem gewoon op zijn hoofd stampen, alleen soms dan raak je hem wel en soms raak je hem niet. Ja. Je moet echt aan de kant van zijn kap, zeg maar, van zijn... Want ik denk nu wel om het zo te doen, want ik heb nu alles, dus ik kan nu gewoon de bosses gaan aftikken. Oh ja, daar ben ik al mee bezig met de bosses aftikken. Dus als me dit lukt, dan ga ik gewoon de squid doen, daarna de... Ja. Andere dingen. Dus dat zal op zich mooi zijn, maar... Ja, waar ik wel van baal is iedere keer dat vuurwerk wat hij afschiet. Ja, dat is zo'n ding, ja. Ik heb nu 3 coins. Nu ben ik goed. Ja, nu ben ik de 3 level weer aan het doen. Oké. Kut. Ik moet niet. Ah, net niet. Ik had hem op de derde hit. Ik had hem eigenlijk een beetje in de gaten, maar soms gaat hij dan veranderen van tactiek. Heb je ook de Sly Cooper games gespeeld? Wat voor games? Sly Cooper. Nee, nooit van gehoord. Een beetje een platformer in de tijd als Ratchet & Clank en Jack & Dexter. Oké, okay, ja, Ratchet & Clank heb ik heel vroeger ooit bij een vriend gespeeld, maar dat is bijna net zo lang geleden als ik deze game gespeeld. Dus een van de allereerste op de PlayStation 2 of zo. Of 1. Mm-hmm. Nee, Sly Cooper is meer... Ik noem het maar de cartoony Assassin's Creed. Wat? Ja, het is cartoony Assassin's Creed? Ja, het is een stealth game. Ja? Waarin je bepaalde dingen moet doen. Het is heel erg beetje heel erg cartoony, want je speelt ook als een wasbier. Oké, dan heb ik meteen nog een vraag. Heb je ooit Rayman 3 gespeeld? Ja. Hoodlum Havoc? Ik vond dat dus echt een vette game, alleen ook best wel moeilijk. Ja, ik heb hem nooit echt uit kunnen spelen op de 3D-variant, maar wel de GBA-variant. Oké. Okay.
dan ga GBA variant kijken. Nou, de GBA variant is best wel pittig. Oké. Okay. Ik zou nog wel een keer... Oh, kut. Oh, zo zonde van mijn leven. Wat wou ik zeggen? Ik zou nog wel ooit een keer Rayman Legends willen spelen. Oh, Rayman Legends is leuk. Die is heel leuk. Ja? Ja. Want ik vond... Hoodlum Havoc, dus deel Rayman 3, vond ik ook echt een leuke game. Qua, er zitten heel veel nostalgische gevoelens bij die game bij mij. Mm-hmm. Ach, shit. Vooral die surf levels, dat je in zo'n een van de kleurrijke wereld komt. Mm-hmm. En dat je... Oh, moment hoor. Zo. En dat je dan zo'n soort surf en dan moet je elke keer de juiste kant kiezen. Ja. Dus best wel een vet stukje van de game is dat, vind ik. Als, stel nou, je gaat game open, kan je dan makkelijk weer terug naar het maanlevel? Op dezelfde manier als dat je gekomen bent. Oh, jezus. Ja. Ik wil niet doodgaan hier. Weet je welke bos... Heb je de bos van de tree level al gedaan? Daar was ik nu net naartoe aan het gaan. Dat vind ik zo'n kut, boss. Hoezo, wat maakt hem kut? Zijn vliegpatroon. Mm. Hij is niet per se moeilijk qua damage die hij doet, alleen zijn vliegpatroon is irritant. Want elke keer schat ik mijn jump niet goed in. Maar ik heb hem gehaald. Dus nu is het nog... 2 coins. Sowieso de maancoin nog. En dan mis ik er nog één. Oh ja, het huisje. Het huisje. Het huis Anubis? Ja, het huis Anubis. Okay. Ja, voor de rest... Ja, als je niet echt bekend bent met Sony, dan heb je ook nooit gehoord van Medieval, of wel? Nee. Welke evil zei je? Medieval. Nee, dat zegt me niks. Nou, meneer de Vogel, wat ga je doen? En dat was de vogel. Nice. Goed bezig. Ja. Kunnen we deze gouden coins even inwisselen voor andere coins? Kan ik even nog een one-up halen? Ja. Ah, ik had die andere gewild. Dat is echt het minste waar ik iets aan heb. Nou ja. Mm-hmm. Gaan we naar de Turtle Zone voor onze grote vriend de Inktvis. Is het niet bijna tijd om de part te beindigen? Ja, laten we afspreken dat we nog 1 level totdat we dood zijn allebei. Oké. Okay. Eens? Ja, prima. Ook nou ook belangrijk. Ik verloor net mijn power-up, dus
Nando speelt Pokémon Scarlet. Waarom zou je dat toch spelen? Dat weet ik niet. Hij denkt, oh, Milan is er niet. Ja, dan ga ik ook niet verder met Gen 1. Nee. Ah, shit, net dood. Verdomme. Het is dood gegaan. Oké. Iedereen bedankt voor het kijken van deze aflevering. Vond je het een leuke aflevering? Doe een duimpje omhoog. Zie je graag de volgende keer weer. Adios, amigos.